Mijn nijverhoortje heet Mooi Land. Met buusdauk wist ik niet zwaait van vuurhoofd. Ik schoffel wieder in de brandgangen. Op zijn 31ste kwam de mij richting uitlopen. Wit overhemd om zijn ranke lief en een mond met een riege, geve, witte tang. Boom's de knopen hadden leus. Het is een warme vrijdagmiddag, lood en begin juni. Hij heeft een duistere hoedskleur. Hij steekt hand op, noem mij. Mooi, rouw ik. En ik gooi rechterhand de heugd in. Hou hij er nou nog maar? Ik ben vergeten. Lullig. Als een stoel bij mij staat, nikte mij touw en wist door het gat dat ik net gruif. Hij keek naar mijn schobben dat ik in het zand stoken heb, naast het gat. Dan trekte met schouders. Hij glimlacht breed. Schoonmaken, zei ik. Brandgang mooi maken. Mooi, zei hij. Mooi? Ja, moet een beetje gebeuren, hè? Een mens moet bezig zijn. En als ik nou douw, wel doet in. Hij laagt hard op, alsof hij mij grunners begrepen had. Hij kan mij inwendig ook uitleggen vanzelf. Net als die jong kerel die mij even leden ziek om ondersteboom juich op zijn fietsen. Hij buigde in volle voort van: goed bezig, meneer, hoor, klasse. Man, zei een vrouwere buurvrouw leesdoogs, dus toen die hele lange brandgangen nou nog had ziet, bist je stopelgek. Nu bist ook de jongste niet meer, dat moet gemeente doen. Goud voor mijn lichaamsbeweging was het antwoord dat ik gaf. Maar ik vuil aan mijn suiker dat toen onderhoud mij elk jaar wat zwaarder afgaat. Ik wil geen woord hebben. De man in brandgangen nikt naar het ijzeren hek. Kijkt door de trolleys heen en zucht een en al palt en actie. Een wilde barrel, onkruid en ombagen. Geen meer strekt ook er een spieren van aan. Het zit geen ene in de wegen, door het liekt. Man schudt kapt en mokt wanhopig geboren met handen van: wel doet dat wat aan, zo kind niet langer. Rotzooi, rommel, vertel ik hem. Ga even het gat dichtmaken en dan ga ik me wassen en schoonmaken in huis, want ik stink. Mijn eigen zoere zwaailucht dringt mijn neuzen binnen. Wat moet er wel denken? Hij laagt weer. Ik leg schoffel in, kraap met schobben toenafval, biedenkander en gat en ik gooi de zaad over. Klaar. Straks eerst een kopje thee of koffie. Wat drink jij het liefst? Thee of koffie? Thee? vraagde. Leest in de brandgangen probeerde hij mij duidelijk te maken waarover hij voortkwam. Afrika, begreep ik. Zuid-Soedan. Naamde Italië? Hij stukte me uit waarover doorwoonde. Niet aan de grond, maar boven. Uitzicht op een zee van prachtige planten en bloemen. Ik kreeg het beeld voor mij van wonderparadies. Maar ik vergiste me vervast. Nederland mooi, zei hij. Mooi land, alles goed. Hij wist naar boven touw. Mooi weer? Ja, zeg ik. Zomer. Zomer, zei de Mino. Goed, alles goed. Jij komt uit Soedan? Vroeg ik voor de wissigheid. Soedan is het antwoord. Die schudde met kap en hij probeert me uit te leggen hoe of zijn reizen van Soedan hier naar touw verlopen is. Op verschillende plekken in Nederland had het touw gehouden. Maar voordat hij op het Hoge Zand belandde, was ze in het opvangcentrum in Onnen. Zuid-Soedan, land van oorlogsgeweld en hongersnood, gaat het door mij gedachten. Hij lapt bij mij voort en ondertussen wenkte mij. Thee? Mooi aangeboden, maar ik stink. Volgende keer graag. Ik heb ook thee. Voor jou. Hij laagt naar haal. En als ik op Noor kijk, valt mij zijn mogen figuurtje op. Aan de doorsmuidens fiets ik tegen 8 uur naar supermarkt touw. Man uit Soedan komt mij in de muiden fietsen. Hij draagt een dikke, witte jazen en steekt hand op. Hij kikt ernstig. Het weer is helemaal omslogen. Het liekt wel haast.